Heelse Mandition. Van zo'n rond 8 en online via rtvnof.nl. Impeteer. Mij René Koster. En jong impeteer mij Aant-Jelle Soeboer. Welkom Aant-Jelle. Dank u wel, goeioen. Die gepast maar zit achter de knop en die zorgen dat de meesten natuurlijk al je Jerre en Sjen kennen. En wij zullen eens bepraten van hoe zit dat eens met Aant-Jelle Soeboer. Ja. Want dat wie toch die wethouder, dat wie toch die leraar, dat wie toch dat Kamerlid, dat wie toch de man die Friesland in de Tweede Kamer verzint zo. Dat had al je West, maar genoeg reden om op rond te zien. Maar nu houdt er hem dwaande mijn maritiem erfgoed. Nou, ja. Reden genoeg om even te praten. Maar bij het laatste maar beginnen. Maritiem erfgoed, ja. Wat is dat? Ja, maar zoals je in Nederland en het wetter ben natuurlijk al heel lang met elkaar verbonden. En er leidt dus echt een heel soort van die skiertnis eigenlijk letterlijk op de boeien, op de zeeboeien. Dat ben wrakken, maar ben ik tempels, het ben ik hele dwarpen. Zeker, Romeinse nederzettingen. Er leidt een heel groot stuk van die skiertnis, wat we wel eens een beetje vergeten. En wat eigenlijk voor een tweede keer aan het vergeten is. Dus vanwege erosie en oorzaken vergeet dat en dat moet eigenlijk bewaren worden. En het feit dat ze daar nou vregen om de sturing om te gaan. Had dat te krijgen met die politieke eftergroen of met die eftergroen als skiernisdocent? Nou, laten we vooropstellen dat ik jezelf op solliciteren ga. Ik heb voor mezelf eens even een heel goed natocht wat Aant-Jelle Soeboer nou eigenlijk voel. Waar ik nou zin in hier. En toen kwam ik op uit dat ik eigenlijk weer iets doe met mijn headline op de inhoud. Ik ga skiernis studeren. Ik ben een skiernisdocent West. Ik hou van het wetter. Ik hou van maritieme zaken. Ik hou van maritieme skiernis. Maar ik ga inderdaad echt de orde jaren wel wat oorzaken leert. Onder dik, om het zo maar even te zeggen, wat bestuurlijke zaken leert als wethouder, als Kamerlid. Nou, dat totaalpakketje breng ik mij. En ik ga solliciteren op deze functie en ik ga hem krijgen. Maar dat wie eigenlijk ik, omdat zij van nou, ik wil eigenlijk geen gebroekmeisje van het wachtgeld, maar zo gauw mogelijk weer onder de slag. Ja, ik wil zo gauw als mogelijk weer gewoon een baan hebben. En af de meest zo gauw als mogelijk. Ik ga even de tijd om voor mezelf goed na te denken wat ik wil. En ja, dit kwam ik voorbij. En ik denk, dit past volgens mij als een jas. En ontnoten tot het hek. Ja, hier is ik solliciteer ik als burgemeester van Dontemediel. Het hier alle keer ken. En ik ga dit in. Ja. Want ik hier voor mezelf, had je nou denken, ja, wat wil je wel en wat wil je net. Ik hier voor mezelf wel betocht om even wat meer in het skaat. En wat meer tijd voor oorzaken. Ik ben een creatief persoon. Ik hou van fotograferen. Ik maak muziek. Daarnaast heb ik een hele jonge huishouding. Ik heb een dochter die is zo'n weken. 8 weken intussen, denk ik. Zo, tieren bij tieren. Dus al met al de kar maken om justjes meer het skaat in te stappen van nou. Ja, en er wordt skaat in. En dan kom je bij RTV NOF in de skienwerper. Vol in de spotlight bij de streekammer op. Ja. Dat mag dan maar even. Ja, dat is het vind ik geweldig mooi dat je ja, ik kijk. En zelfs joggen we even waarom. Want die joeg zelf al. Daar had ik een periode was dat ik even nadenken moest van wat wil Aant-Jelle nou eigenlijk. Ja. Dat wie een periode van reflectie neem ik aan. Zeker. Neem je eens mee in die reflectie. Nou ja, ik ben 10 jaar haast alweer leraar West op dezelfde squallen in Burgum. Voortzet onderwijs, iederikskunde en skiernis. Prachtig werk. Maar dat ben 10 jaar alweer haast die ging gestaag voorbij. En dan in één keer kom je in een soort achtbaan te lonen. Stap je de politiek in, raadslid, wethouder, Tweede Kamerlid, kabinet valt. Dan wil je vragen door je eigen partij, de FNP, om de stap te wijgen naar de Tweede Kamer. Dus dan mag je weer in de campagnemodus. Dat doe je ek. Dat gaat net goed. Laten we daar eerlijk over wijzen. Dan mag je voor jezelf nadenken. Als je dat alle gedien hebt. En die jaren die na dat docentschap kwamen. Ja, die waren gewoon heel druk. En dat was gewoon echt een gekkenhuis. In die periode had ik dingen meemaken. Maar ik een heel soort dingen leert. Ja, dat door de oren meest misschien wel 10 jaar horen. En dat we alle keer in een periode trappen. En ja, dat is van thuis ook net altijd leuk. Ja, dan mag je nadenken, wat wil je nou eigenlijk echt? Ja. En dat ken dan ik even. En dat ga ik dienen. Nou ja, we moeten dat, het wil nemen, zodat even appellen. Ja. Dus even stap voor stap bij Delgen. Pel maar even aan. Ja. Skielt maar even. Ja, nou, dan beginnen we even bij dat begin. Want er is leraar. Ja. Ik had die derde, ik wil eens interview doen op Squallen. Wie is weet ik nog wel. Wie is ik populaire docent. Leerlingen, die winnen gek met hij om het zo maar te zeggen. En ik met haar. En ik had het idee, deze man kan zien aan, die geweldig kwijt. Ja. Die er goed op zijn plak. Toen kwam de politiek.
hier dat net een meisje met versierde wijn. Absoluut. Dat wie de onleiding eigenlijk. Eigenlijk hier dat, als we het kwart even formuleren, maar het een meisje met allerlei regelgeving die er misschien formeel wel wezen mag, maar die het allerlei ontjouwingen op lokaal niveau in het paard zet. En het is er nog, hè? Het is er nog. Dus dat weer voor de reden van ik maar even om die politieke BM ja, ik had destijds die hond gewoon oppakt. De jongeren die vregen mij ook eens wel een beetje schreeuwen. Was net een brief schreeuwen. Dat ging dus hoe die versierde wijn. Heb ik die en toen kwam van het ine het oren waar ik vreeg door de FNP om voor haar op de list te staan. Wie krijgt voor de gemeenteraadsverkiezingen? Ik denk 2000 zontje. Nou, wat ik alweer, dat kan ik echt niet wijzen. Maar die rooi, ja. Maar hiertal, en dat is aardig, maar het is volle belangrijker dat je de context weet, zei ik altijd in mijn leerlingen. Maar door die context vind ik belangrijk. Ja, dus nou ja, zo rol je dan de politiek in, maar hele tastbare dingen heel dichtbij. En dat vond ik echt heel leuk. Ja, dat koek nice meer werk dan, totdat ik wethouder was. Ja, maar ik weet uit ondervinding dat als je bij een politieke vergadering één keer een vraag stelt of de vinger opsteken, dat je vanuit dit in de gaten haar op een list staan om dan ik de rie in of zo. Dat is daar dus ik wil kwam. Maar hier is op een gegeven moment ik zit kunnen van nou een achtergoede positie akkoord. Maar dat worden net lang of Angelis die op de politieke barricaden. Nou ja, sterker nog, oors hoe je er voor mij net in te gaan. Ik ga er net in om een achterhoedegevecht te vjochten. Ik ga erin om iets te winnen. En dat wie aanvankelijk dat die versierde wijn. En daar kan ik heel duidelijk in wezen. Dat wie mijn strijd. En toen ze me vregen, dan had ik zijn het kinwol. Maar ik kom van dit punt. En daar ging ik maar gestrekte voet in. Nou, die ronde kreeg ik en dat heb ik dien. Maar daarna kreeg ik de smaak te pakken. En toen bleek dat politiek gewoon heel leuk weer. En dat een heel soort orenzaken echt nog ondacht nederging. Toen kreeg ik de smaak te pakken. Maar dan gaat het wel onjong van ik hoor net berikken wat ik berikken woer op het merk van die versierde wijn. Nou, dat wel, op dat stuit. Dus het wie, ik weet nog wat je hebt te drinken en hoe lang we gaan. Maar het wie een werindelingsgemeente. Verwerderdeel, Kalmelo en Dongerdeel gaan bij elkaar. Gond vond dat een mooi moment om eigenlijk afscheid te nemen van die traditie. En dat weer eigenlijk de reden dat ik zei, ik ging daar nou voor. Ja, net om die traditie op te schaffen, maar om de regels op hetzelfde niveau te krijgen. Men wilde doen destijds echt wel van, want wie hier een keer de kop stond. En je weet, elk incident in Nederland, maar er gaat geen regel jou in komen. Dus dat weer eigenlijk de onleiding. En wat ik toevallig kreeg in haar is dat het alle getrokken in koe. Maar er zijn nog altijd regels, een heel soort regels, die het vrijwilligers bij Gleeks heel dreig maatje. Als het nou gaat om versierde wijn, of het organiseren van dwarfsfeesten, of merken, of orenwichtige zaken. Dat is soms best dreig. Ja, oké. Maar ondanks die. Dus ik heb best wat valken gekregen, maar die Roslijn regeljouwing, die is er altijd nog wel. Nou, toen kwam ze in die gemeentepolitiek. Ja. En toen kwamen er wetverkiezingen. Ja. Met Aantjelle als listloeker. Ja. Wat is Friesland? Een landslide. Ja. Geweldig hoe weer het is nog. Als je die foto nog even weer verergen, hel je waarin je de uitslag van het eerst zeggen. Juichen. Nou, de bek voel je. Ja, zeker. Ja. Dus dat weer onverwachte, maar een groot succes. Ja, dat weet. En dan Rob de verantwoordelijkheid. Ja, en ik zou eerst geen wethouder worden. We gingen een wethouderskandidaat. Maar we waren best grut. Dus toen moesten we met een paar wethouders komen. En toen had ik die verantwoordelijkheid naam. Ik zei dan ook het. En toen ben ik eigenlijk vergeten. Toen ben ik wethouder worden. Dat betekent eigenlijk dus dat mijn onderwijszaken net meer doen. Nou, dat weer wel een fulltime baan. Ja. Maar het weer een vergissing, denk ik. Nee, ik ben heel blij dat ik dat dien heb. Ja. Want als politicus ken je, en dat woest ook graag, dus dan dan mij gestrekt been in. Ja. Als wethouder net. Nee, maar ik bestuurlijk een heel soort zaken voor krijgen, maar dan mag je het krijgt wat op een oren wie ze doen. Ik vind besturen echt heel leuk. Want hij is net zo lang die en daar op die zetel als wethouder. Nee, dat klopt. Op een bepaald stuit, toen kreeg ik het fysiek om eens mij te varen op een scootje met Pieter Omtzigt. En ik werd er eerst heel voorzichtig in. Toen wie hij nog Kamerlid voor het CDA? Nee, toen wie hij groep Omtzigt. Dat heet een groep. Hij wie van hemzelf. Hij zit zelfstandig in de Kamer. Hij zit zelfstandig in de Kamer. En ik heb het eerst, ik weet net, maar wij net naar Boetenha. En maar toch dienen. Onder voorwaarde dat het nergens op een krant of wat dan ook verschijnen zo. Maar dat klikte gewoon heel goed. Maar waarom wil hij daarbij gaan? Ja, het wie een groep mensen om hem heen die mij daarvoor vregen. En die mensen die van Heijen misschien? Die wie op dat scootje. Maar waar het nou uiteindelijk zijn had van die soeboe, maar weet ik net. Maar ik kreeg een uitnodiging en ik ben mij gaan.
En dat was heel leuk. En dat klikte. En, maar dat wie nou net een soort van een sollicitatie van ik wil eens in contact met mensen die het eventueel op een list van mij willen of zo wat. Nee, het wie voor haar een verkenning, denk ik. En voor mij ook misschien. Want wat ik wil in de gaten hier naar liet ze 2 wethouderskip is dat er echt een heel soort zaken zijn die je als wethouder in Noord-Friesland net oplossen kan. En op een gegeven moment zie ik voor zaken bij Hugo de Jonge op het bureau. Maar wat wil met en dan kwam ik waarom ik denk, wat gaat er nou voor oorien? En dan moet je het zelf maar doen. En ja, eigenlijk dezelfde insteek als toen ik wethouder was. Dan moet je het zelf maar doen. En daarom heb ik op een bepaald stuit toen Pieter zijn partij oprichtte, ik zei ik ging dat avontuur aan. Daar had ik mij eens aan het programma? Ja. Dus ik mij bepaald, wat is dat nou eigenlijk? Dat nieuw sociaal contract. Ja, voor een deel wel. Natuurlijk elk op zijn expertise. Ik kwam uit het onderwijs, dus dat weer mijn zaak. Ja, en het Fries vanzelfs. En toen kwam er een totaalpakket uit en daar koest er 100% achter staan. Nou, dus ik kan me eigenlijk net de partij voorstellen waar je echt 100% achtersteen kan. Maar voor een heel groot deel vond ik de ideeën goed. En vond ik het nij en fris. En ik denk, nou, dit is iets wat Nederland nodig had. En weer een landslide. Een verkiezingsuitslag met een gigantisch 20 aantal zitten. Ja. En Angelle, zeg maar, in de Tweede Kamer. Ja, dat gaat het genoeg. Kan je jezelf in 3 woorden even voorstellen? Die vraag kreeg ik toen. Ja. Toen dacht ik, dit is nog een vraag. Wat mag je zeggen? Creatief. Nou, dan ben ik heel dus toen zei ik mijn naam. Ja, Aant, Jelle, zo boer. Ja. Nou, dat is legendarisch. Ja. Elke die dat net jongen had, die kent dat zelf. Wij vinden neem ik om. Dat denk ik wel. Verslijn weten. Het joh wel een beetje, misschien ik de nuchterheid om. Bij mij stond bij die verschijning toch wel opvallend. De Haagse Arena instapte. Ja, dat denk ik. Ik wist ook net goed dat ik verwacht. Je moest eerlijk zijn. Dus is het idee dat ze die serieus namen, hè? Jawel. Ja, alleen het is wel een tinneline tussen een karakterwijze en een serieuze politicuswijze. En daar moet je wel altijd maar dwaande wijzen. Dat is wel iets. Nou, dat het makkelijk is, zeker ook als Fries, om een karikatuur van jezelf, maar ook van je taal te maken. Als je daar net mee oppassen. En dat is wat ik nog steeds trouwens in de Kamer heel vaak zie. Altijd het Fries gaat, dan is het bijvoorbeeld even leuk. En dan door een vlagje. En dan ontmonen door 2 woorden. En dan wat vind je het Fries leuk. Maar het is een hele serieuze zaak. Maar dan moet je dat ook uitdragen. En dat is eigenlijk hetzelfde ook maar jezelf. Voordat je het witte ben je een karikatuur. En dat Angelle Soeboer, dat vloept er naar sa uit. Gewoon omdat dat het eerste is wat in je opkomt. Tegelijkertijd maar je daarna wel nadenken in hoe wil je jezelf presenteren. Hè? Je moet wel een serieus politicus wezen. Je komt er wat te doen. Dan kom je die Kamer in een nieuwe fractie met 20 mensen. Er zit zelf wel een peer in mij wat politieke ervaring. Ik in die Tweede Kamer. Maar toch een ploeg van jonge honden op dat moment, zeg maar. En dan roept Votten dadelijk regeringsverantwoordelijkheid. We moeten dat kabinet in op een of andere manier. Ja. Wie is daarvoor? Ik wie je wethouder en de vraag is, hoe ken je op dat moment alles oersjen? En ik denk net dat je dat kennen. Maar wij hebben wel mijlkort uitsprutsen op de verkiezingsjoen dat we verantwoordelijkheid nemen zoen. Ja, maar dat wie de vraag nou even net. Wie stond ervoor dat deze coalitie daar staan kan? Met de PVV? Nou, ik vond dat wel lastig. Alleen nog desalniettemin vond ik dat we ons verantwoordelijkheid nemen moesten. En dat betekent dus ja. Ja, ik wie ervoor dat de PVV meegeven in de coalitie. Nou, daar zit nog wel wat tinten, gries en orentinten tussen. Uiteindelijk ja of nee? Nou ja, je bent er net een groot leefhebber en een groot voorstander van. Maar uiteindelijk, alles oerwaagend, vonden wij en vond ik ook dat we verantwoordelijkheid nemen moesten. Ja. Ja, maar ja, een alcoholist mij net drinken, maar uiteindelijk alles aanwagen, dan heb ik toch een pilsje naam. Ja. Ik bedoel, het is een rare vergelijking misschien, maar het is uiteindelijk ja of nee. Maar om dan in de vergelijking met de alcoholisten te wijzen. Er zijn enkele alcoholisten die op een gegeven moment kiezen een pilsje drinken en leidt dat net tot een verslaving. En dat hielden we misschien wel een beetje hoop dat hier echt zou wijzen, zodat het goed hoor in de zoel. Maar dat die het net helemaal. Achteraf kan je in de concert. Dat is het. Ja. Maar een soort mensen zeiden ik in vooral een kabinet met de PVV. Dat kan nooit een succes worden. Zeker, die mensen ben er altijd. Ja, en die ga ik al die krijgen. Het wie net een daverend succes. Nee, dat kan ik wel, dat kan ik wel beamen. Nou, het wie voor u tenminste zag ik het wel ondervoen. Een strijd om er iets goeds uit te heljen.
En het wie betieren harden en keren, mijlkoor. Het wie een ongelukkige coalitie. Houdelijk wil ik het net niet eens nemen. Het wie een ongelukkige coalitie. En dat merkt dan alles. De Waalkoor echt niks gunt. En dat wie heel jammer. En dat er haast minder voordelijk krijgen kind dan als het wonen is. De PVV zei, NSC gunde u's niet. Ja, dat is wij makkelijk. mochten de premier net leveren. Nee. En allerlei dingen die wij wichtig vonden. Dan begon zij wij met rechtsstatelijkheden en zo wat. Ja, maar waar krijgt die of dat rechtsstatelijke iets irritants wie wat iedereen maar in de waai ziet. Maar het is wel een van de wichtigste zaken die er natuurlijk is. Ja, dat zijn al die regels die versierde wijn dan in paard zitten. Nou, rechtsstatelijkheid. En hoe geven we om uit vrijwilligers en wat is wel of net handhaafbaar in de praktijk? Daar zit nog wel heel wat rond tussen. Nou, dat hebben we misschien nog wel eens op bomen, maar dat doen we nog net. Dat is goed, maar dat is voor u een heel serieuze zaak om dit op een goede, eerlijke manier te doen. En er winnen oren die daar wat makkelijker tochten. Hoe gauw heeft zelf in de gaten van dit wordt hem net? Ja, wanneer dat precies wie weet ik net, maar ik hier al wel een langere skoft dat ik een kleer mij wie. En dus toen het kabinet voel, wie het voor mij heel rap een uitmakerszaak. En had ik heel duidelijk communiceerd voor het dagelijks. Ik doe net met mij. En ik had dat voor alle oren, misère en striederage om waar Woltro woe en waar op inkomen zo. Voor dat hele verhaal heb ik zijn, ik ben er wel klaar mee. En eerst ik een gebaarmeidje kennen, tot de zin van ik stap uit de kamer. Ja, dat heb ik niet. Ja, uiteindelijk in de honderingen. Want aanvankelijk zei ik nog, op het moment dat al bekend wie dat stond voor de FNP-campagne vieren, zo is het voor die zelfs. Dacht ik van ik zit de rit tot die het eerste nee, wel even dat is iets oors gingen. Wat de afspraak wie, dit nijs kwam naar boeten. Wat op een ongelukkige wijze, we gingen het zelf graag naar boeten brengen willen, maar het lekte uit. Het kwam naar boeten, krijgt van de vakantie. En wat ik heel graag wil hier is op een fatsoenlijke manier afscheid in de kamer. Dat weet het enige. Op een bepaald site was heel gauw duidelijk dat er net meer in ziet. Omdat dat wat we maar de FNP dienen. Dat werkt een hele serieuze poging. En dat waar ik oorlog oppakt. En dat werkt oorlog in het nijs. Juist omdat het misschien wel uitlekte. Dus toen we al heel gauw de kaart, dan stap ik er direct mee. Dus er is nooit enig hinwerjen of dat ze me dat ontverstoon peuteren moesten. Dit wie alle keer in goed oorlog is. Ik met NSC hebben we dit op die manier. Die hebben waar ik wel eens prutsend had. Ik wil vragen, nou, dat was zeker listloeken van de FNP. En dan ik werd in allerlei politieke bochten dingen om maar net te zeggen. Ik kon moeilijk ja zeggen. Dat kunnen net. Al van 10 kilometer op. Kom. En toch kun je het net zeggen op dat stuit. Ja, zo werkt dat. Zo werkt dat in de politiek. Ja. Het is nou wel alles direct is, hè? Ja. Zit nou geen rare voorbehouden meer in? Nee, gelukkig. Haast ik muziek meenam. Ik wil dadelijk die FNP nog wel even aan. Maar wij vinden het leuk om, behalve waarom te zien, ik straks ook even naar de takkomst te zien. Leuk. En wat andere dingen van die te weten. En we denken ik van de soundtrack van Immens Libben, zei het zelf ook een heel soort. Zij is het. De haast als eerste wat Friestaligs mijn naam. Ja, dat is net per se de soundtrack van mijn Libben. Dat is een van de orennummers die ik mijn naam haal. Okay. Dus ik had in willekeurige volgorde naar die tas stuurd. Daar komen we dan dadelijk op. Maar ik wil maar beginnen met terug waar aan de Griene Woorden. Ja. Wat is dat correct? De Griene Woorden, dat is een Iers-Frieske folkband. Werd ik zo'n maand of wat in mei speel je. Op de drums? Op de drums. Percussie, ja. Dus bouwron, maar ook leppels en cajon en van alles en al wat. En we zongen wat. En deze opname is ik al in desto op mij trommelst. Ja, dit is een optreden of een opname waar ik ook al in zit. En de clip, ja, die shuttle, de harkers van zelfs net. Maar ik zou zeggen, zie ik het op YouTube even op. Want er zitten ook prachtige beelden bij. En het gaat over de verskate rampen die het bad ben in de viskersdorpen. Likas, Peersers, Moddergod, maar ik Wierum. En daarom hield het ik terug waar en Wien. De eerste dagen van de koude tijd. De wintermannen, 1893. Mijn rapske hand kwam de sneeuw. De winterwien nam die levenshaal. De storm, die 121 man. De kapkasten. De pijlen aan de Rijn en het weer haar een leven verzijn. Ga die armoedsleef, wie de toekomst toen is en zeer is een gref. Het weer waren min dat waren leven schief.
dan is er geen ontkomen. O wetter, wegelement. De zee had jong. En de zee had namen. Ja, zo hebben we de C-muziek van de Griene Woorden, Trog, Waar en Wien. En noemen dat we draaien omdat Antjelle Soeboor daar het verkeersen had. Hij is jong mijn gast in het programma In Peteer. We hadden al even wat veromsjoen. En in de tussentijd dat de muziek draaide had er ik uit het verneemde dwaske mij libbesvragen. Drie vragen selecteerd van de 5 die er daar blin uitpakt had. Daar geven we dadelijk even op terug. Maar ik nog even die FNP-periode erbij pakken. Ja. Want toen kwam dus als eerst dat we het idee richting Den Haag voor de FNP. Mijn scootje zelfs bezocht, een soort publiciteit smeert dat wel op, maar geen stemmen. En daar werd uiteindelijk om te dwaan. Zo is het. Achternijbesjongen werd net van minuut 1 aan een misje die het net slagje kon. Dat denk ik net. En ik denk ook nog altijd dat het goed is dat het regionale loert beter in Den Haag vertolkt wordt. Maar ik ga wel, voordat we ja zijn, elitecomité, dit kan 2 kanten opgingen. Ja, dat is logisch, maar als de wien op een gegeven moment in de ziel krijgt, dan maakt het echt niks uit wat in budget is of was dos, dan kan het slagje. Maar gebeurt dat net, en dat zullen we redelijk gauw echt merken gaan, dan wordt het echt heel dreig. En dat laatste scenario, dat badden, dat begon het vanzelfs al. Maar dat de partij verdeeld wie. En daarna kwamen een heel soort orenzaken. Dus die wien kwamen net lekker in. En dat is spietig. Maar aan de orenkant denk ik dat het nou wel duidelijk is. Ja, maar het wie super sneu. Nou, dus je niet het waan. Nou, dat hoeft nou echt weer net. Nou, dat wie al zo. Nou, maar dat hoeft net kosten. Want ik ben een grote jongen en ik weet welk jaartjes zijn hij. En ik weet ook wat het risico is van wie. Maar ik ben ook een man van avonturen. Ik ben een man die graag jas uit. Die graag soort dingen doet. Maar dat is net naïef. En dit weer een naïeve actie. En dan gaat het zelf wel onjoen in die analyse. Als je eigen achterban. Dat je het van hem had. Ja. Al verdeeld is. Wat voor doel had het dan nog om de yield en energie en meeskracht in te stoppen? Kom op man. Ja, en daar netjes steende vind ik toch dat het een mooi te wurg wie om het te bezieken. En dat hebben we dienen. En ik heb dat naar eer en geweten zo goed dienen als dat ik koe. Ik koe echt net oors. Geen twijfel daarover. Dus dat is wat we dienen ha. En ja, het resultaat weer duidelijk. De zegt het wel omkomen op een gegeven moment. Zeker. Maar de teleurstelling weer er net minder om. Weet ik net. Op een bepaald stuit, dus zij is de best net dom, best net naïef, dat ben ik net. En op een bepaald stuit scheur je het wel, maar je kent echt net meer oors. Dat is echt op een gegeven moment dat je ja zegt, zit je in een rol, zit je in die rol en dan ga je echt verantwoordelijkheid. En dan moet je er ook in tot het betere einde. En dat jou ierpelijk beginnen te twijfelen, dan kun je helemaal wel ophouden. Dus dat wie voor mij geen optie. Ik moest er net uitzitten en dat had ik dienen, maar een heel soort willen en een heel soort aardigheid. Het is wat ik schonde vind is, als we meer stemmen gewoon heen en we heen net hellen, wie dat natuurlijk nog was. Het wien best weinig. En dat vond ik schonde. Aan de andere kant wien de krachten dus zagrut, dat mensen een orenkar maken gaan. Ja. Een politieke kar begreep ik echt. Maar het pijnlijke is, dat nou de partij ik in vertwijfeling efter litten hast. Nou, en dat is net weer. Want de partij die stottert nevens mij. En die partij die doet het hartstikke goed. En bij de gemeente die het verkiezing had het echt goed dienen. Ja, maar je gaat geld opmaken in een zinloze campagne. Nou, dat leeuw ik net. Er is geld. En dat wie onderdeel van het pakket. De mogelijkheid wie er nou om het te bezieken. Ik heb dat wel legaat krijgen heen. Dus het geld wieder. En je vergis die net. Hier we niks dienen. Op een bepaald stuit zak het naar zijn partij. Ek onder een bepaald ledental en weet ik wat. Dus het wie ek een boost van de partij. En nog altijd komen er elke mannen meer leden bij. Als dat er bij wij gaan. En dat is echt mooi. Dat is echt winst. En er zit energie. En er zit jonge mensen bij. We hadden de jongste wethouder van Nederland. Dus er ben ik een heel soort mooie zaken achterbij kwamen. Nou, gelukkig maar. En er is nog genoeg potentieel. Misschien dat we dit dadelijk ook nog wel even moeten praten. Waarwit? Wilst de muziekrek draaien van een band die toch zelf bij trommels? Ik mooi. Misschien, ja, er zijn festivolle dingen die we toen gaan hadden. Maar hij zou in dat tromke met libbesvragen de treien uitpikt.
Ja, voor de harker, ik moest 4 blim pakken en dan mocht ik maar 12 voorlezen. Ja, nou, dat vond ik al heel royaal van mij. Heel schappelijk. Ja. Maar was Iepenlitten hast is onder andere de volgende vraag. Had je wat met de Bijbel, de Koran of een oorhillig boek? Ja. Wat had je? Mij wat? Nou, ik hou wel wat met de Bijbel. En het is net dat ik de meest vrome christen op Ierde ben. Dat zal ik net zeggen. Maar een van de warme herinneringen van mijn jeugdige jaren is dat u sprake vooral is uit het Frieske Bijbel. Dat wil je dan de Steertenvertaling in het Friesk. En daar is eigenlijk wel onder oren mijn leven van de Frieske taal begonnen. Omdat dat hele rieke verhalen wie onwutskat. En dat ging me nog heel goed heugen dat na de krantjebrei dan kwam paken zien de Bijbel op tafel en dan waren lezen. En dat vond ik als jong jonkje, ja, dat vond ik magisch. Dus daar had ik wat mee. Ja. En nog eens, ik ren het kerken net plat. Ik vind het wel wichtig dat het er is. Dat ben je wel lid van het kerk? Ik ben lid van het kerken en ik jou ook yield aan het kerken, maar omdat ik het initiatief wichtig vind. Nog eens, ik kom er zelf net vaak. Wel dat er wat te vieren is of wat een liedje jongen via squallen wat had, dan geven we vanzelfs mij. Is dat net wat makkelijk zo behoort? Ja, van, nee, misschien wel. Ik niet de volgende dag om je u te schreeuwen en ik weet het kost geld. Dus zo is het net. Ik ben in die zin net heel actief met het leeuwen. En misschien leeuw ik wel net. Ik vind dat is nog een van de vragen waar ik maar mezelf heel bot. Ik wel eens mij ondergang ben als skiertnisstudent. We zijn zelfs hervormd opgevoed, maar als skiertnisstudent begin je toch om het een en ander te twijfelen. Je leest een soort skiertnis. Nou, en dat is dan een wrakseling waar je mee ondergang bent. En dat is nog altijd wel een ziektocht voor mij. Dus ik leeuw eigenlijk, ja, wol of net, wol dat er meer is dan dat het menselijk verstoren bevetje kan. Maar wat van namen altijd hamad, dat weet ik net. En dat één God is die er voor de één wol is en voor de oren net, leeuw ik echt net. Dus om jezelf nou een christen te nemen, dat gaat me eigenlijk 4-4. Maar de verwantschap bij het christendom is groter als bij de islam. Ik net eens per se. Maar het ding is, ik vind sterk heel toen de moskee. Nee, want die hebben we net bij u op klaai. Maar het ding is, ja, maar dat er oren zijn die tegen Hilton jou, dat is prima. Ik jou Hilton, hun derde, dat is goed. Wat ik zei ze wel is. Nee, maar dit mij even om dat de verwantschap die je vierde mij Sameerskip. Ja, maar die verwantschap, die is er op zich echt net eens heel bot. Het boek, want dat is de vraag. Dat is het stukje naar vroeger, het tritje naar vroeger, vanuit het Frieske naar uw Spaketa. En van daaruit het idee dat er een huis is waar mensen geer komen kennen die daar verlet van haar. Dat vind ik wichtig en dat stiep ik graag. Een andere vraag uit het dwarske die er uit Lutsen haast is. Hebt u een goede balans in uw leven? En oorzet hij een goede balans in het leven? Ja, nou dat is eigenlijk het ding. Daar ga ik natuurlijk hoe aan nadenken west. En dat is onder de oren echt de reden dat ik doch wat ik nou doch. En dat ik de kar maken haam te doen wat ik nou doch. Want thuis tochten ze er misschien wel oorzoer als een stoodroer tocht. Nou, thuis zit een jonge huishouding. En op een gegeven moment dan zit je in Den Haag en dan show je vriend amper. Hij geen tijd meer van muziek, geen tijd meer om te schreeuwen. Eigenlijk geen tijd om foto's te maken. Dat vind ik echt prachtig mooi. Dan is het libben is drok. En dan stel je maar eens op en dan de telefoon al reed gloeiend. Maar honderden appjes of wat er al wel net in de verhaal en dat we daar nou per direct op inspringen maar en hoe. Dus die balans, daar zie ik nou wat naar. En die ga ik wel meer voelen als in de Aron Fjouwer hier had ik het idee. En dat is hier ook wel mooi, jongen. Als je een huishouding te kwad in? Dat denk ik wel. Vind ik wel. Maar dat koe net hoors. Je doet je best om er van thuis te wijzen. Maar als ik zie hoeveel tijd ik in mijn werkstutsen ga, je verhouding met hoeveel tijd ik in thuisstutsen ga, dan ga ik dat wel te kwad in. En dan dat bij mij gewoon te wel hand, neem ik aan. Absoluut. En mijn vrouw die staat ik 100% achter me. Als ze trouwens maar net uit Nijweer hoed, dan vindt ze het wel best. Dat wordt zelf ook net. Nee, maar dus die staat 100% achter me. Maar dat is natuurlijk wel een ding. Ik ga ook meestal in Den Haag die sconciëren ben voor het libben. En die het misschien ook net weer beter worden daarvan. Die het gejaagdheid in hun krijgen. Die er om zichzelf misschien wel? Misschien wel. Ik geloof dat het iets beter met hem gaat. Maar kom je er ooit helemaal van is de vraag. Die ben er echt mee behept. Daar is het inslieten. Die kan net meer gewoon normaal doen. En rest gewoon doen. En die balans vinden. En ik ben er te kwad best, maar dan ben ik mensen die er misschien te lang ben. Voor wat goed van je is. Dus die balans zie ik is heel belangrijk voor mij. En de derde vraag.
Hokker ambities zie je nooit wiermeidje. Ja, en die sluit er eigenlijk heel mooi op aan. Want op een gegeven moment, dan ga ik dus wel van mezelf betocht. Ik wil het wat rustiger aan. En dat slaagt het mij steeds van Is het. er net aan die pensioentafel? Nee, maar die balans dus, dat is de hele tijd ziek in. Maar ik vind zoveel dingen leuk en ik vind zoveel dingen mooi en ik zie zoveel dingen ja. Dat het altijd, en nou is het op een oren wiezen. Hè. Ik bedoel, schreeuwen en speel je maar de band. Jouwt een oorsoort drokte. Hè, en het jouwt me volle meer energie. Dat smiet ik wat op, ja. Het smiet volle meer op. In die zin dat het direct, je stof van het publiek. En, dus alleen het kost wel tijd. En dus de ambitie om echt helemaal rest 100 te doen. En er 100% van thuis te wijzen en alles. Dat is iets. Ja, ik ben bang dat mij dat nooit slagje zal. Dus diezelfde ambitie, ik wil de boel graag in balans hebben. Ja. Daar zei ze nou wel van, dat is een ambitie die ik net weer met je sil of ken. Om het compleet in balans te hebben en het restig on te doen. Ik ben bang dat dat nooit slagje zal. Het zou misschien wel helpen als een baan is die wat dichterbij is. Ja, aan de andere kant, jouw deze baan, ik wil wel wat vrijheid. Want daar mag het in als Nou ja, Amersfoort. Maar dat is 1 of 2 dagen in de week. Dat hangt het per week aan. En daarna is het veel 10. Dus als de Usdukers benauwd bij de Leaks op Texel aan de gang. Usdukers. Nou ja, de Dukers van de RCE, van de Rijksdienst. Dus daar zit ik maar 7:15. Maar ik moet ook wel eens naar Ceylon. En ik moet ook wel eens naar Batavia in Lelystad. Dus het is net zo dat je een echte kantoorman bent. Die de grote lijn nu zit. Dan ben ik op een locatie. Ik kom ook wel op locaties te zien. Maar ik ken dus ook het niet of niet hoe het was. Dus dat jouwt ook weer een zekere rest. Is ik wel eens aan doekers pakken hoor? Nee, nog net. Maar dat is wel iets. Steen. Ja, maar dit is dus weer een van die dingen. Ik zei, kijk, al rest hoor, dan wordt het toch nooit. Waar wit is dit wel het moment om te zeggen van misschien maak ik maar eens duik een keer. Waar wit, hè? Nou, misschien niet. Maar andere moment is dat soort nou wijze. Ik ben collega's die dit jaren, hè? Dit wordt opname. Dat weet ja, nee, ik ben me er pijnlijk bewust van. Ja. Ja. Nou ja, door best een man van een heel soort verschillende richtingen. Hè? Dus dat is, ik maak het voor mij makkelijk om daar voor alles en nog wat te bevredigen. Maar ergens moet er ik wel wat in de achterholen zitten van dit past mij het beste. En dat is een ambitie die ik nog wel eens wie een meidje wil. Hokker, ambities hoe dat weet. Ik wil met de band hele leuke dingen doen. Ik wil nog eens een keer ik had huisboeken schreeuwen, maar ik wil zelf ook nog eens een keer een boek schreeuwen. Misschien wel een roman of misschien wel wat oors. Ik wil nog wel eens een winnende fotomaatje. Ik wil nog wel eens, ik wil saffollen. Dat is al die wat op het creatieve vlak. Ja. En daar ziek is het in de toekomst. Net meer in de politiek, net meer in het bestuur. Oh, misschien ook wel. Ik sluit net uit dat ik ooit wel wat was heel. Want Johannes Kramer was toch daar wel solliciteren. Dat zei ik net direct. Nee, maar ik neem eens een optie. Ja, nee, maar het laatste wat ik wil zo is dat ik Asen, weet ik veel, zondag ben of zo, en dat ik daar waarom shop me libben en dat het dan in je jochte 3 het west had en dat ik dan denk van, gut, ik ga maar 1 ding dienen, er weer maar 1 ding wat ik leuk vond en wat goed in wie ik wil juist dat ik op een gegeven moment zondag ben en dat ik waarom een keer op een riek libben en dat ik eruit hellen heb wat erin zit. Dat is eigenlijk misschien wel de grootste ambitie om gewoon dat eruit te hellen wat erin zit. Dat vind ik mooi en ja, daarom zeg ik een soort ja en geniet ik van een heel soort dingen. Dropkick Murphys. Ja, dat is dus wel mijn levenslied. En het nummer, dat is de Warriors Code. Het gaat over een bokser. Waarom is die warrior? Nou, ik altijd wel bokst, maar ik ben net per se een warrior. Maar zwiergewicht. In gewicht zeker, daar hoeft net doorheen te zitten. Maar de boodschap van dit nummer is you make the best of the hand you're dealt because a quitter never wins. Dat is eigenlijk het verhaal. Oeral gewoon het onderste uithalen, de vergingen. U zei het ze vroeger ook altijd, het maakt me niks uit was het wust, als maar de beste wust. En nou ja, dat stripje en daarna, dat vind ik mooi en dat zit gewoon in dit nummer. Net op Jan Tros zetten, wat er ik bad.
stevig werk. Wie Dropkick Murphys. En we draaien het omdat aan het jelle. Zo moet het graag jaren wel. Ligt bij een geweldig nummer om bij te drummen. Ook het zou wat jaren. Dit is heerlijk. Dit is een heerlijk nummer. Ja, Kerst je op uitleven. absoluut. Een bokser, een drummer, dat best ik. En oud politicus, dat best ik. De best misschien mij kwad en ik nog wel eens een doeker. Waarwit. Ja, nee, we onthouden En alles. onze de snorkel gewoon. Ik zal zien Ja, hoe je ja. dat... Nou, dat kan ook wel achter. Ken ik weet niet ondervinding is. Oh ja. Ik wil die FNP er nog even bijhelden. Want we hier eerst al even het pijnlijke punt van... Is de FNP er nou minder van worden krijgelijke goed of krijg beter? Het misleerde avontuur van de tocht naar Den Haag. Nou, die conclusie wie je van beter. En de jonge Rijn die viel te ongesprutsen en zo wat. En al die dingen die de FNP wichtig vindt. Hè, als regionaal beleid en de taal. En neem het al je maar op. Wordt dat lood in Den Haag nou net jet? Te min. Of ben er misschien wel meer dan eer Frieske Kamerleden, dit krijg ik, dat al je in de tas meenemen als ze bij het weekend weer naar Den Haag gaan. Het gaat om de vertegenwoordiging van de regio in Den Haag. En ik vind dat die stelselmatig te kwaad dienen wordt. Er wordt een soort energie, yield en kracht in dat wat al sterk en grut is. En te min in dat wat nog groeien moet. Ja, maar mijn vraag weer. Ken de Frieske Kamerleden die daar nou zitten, daar genoeg ontwaan om dat te verhoren? Je kan je best doen om bepaalde zaken te verhoren. Maar ontnota is dat net genoeg slagen. En waar komt dat van? Ja, je gaat altijd binnen je eigen partijkaderzaken om rekening mee te houden. De vertegenwoordiging vanuit de regio. Maar het is een verhaal wat breder is dan alleen nog Friesland. Dat is gewoon net goed genoeg. En het is echt net borgen. Dus het kan de orenverkiezing zomaar totaal de orenkont opslaan. Ja. Dus, Ja, de kies is op drift, dat kan je wel stellen. ja. Maar ja, aan de oorkant, er wordt dan vaak zijn van, ja, er wordt alleen nog maar zien en wat er in de Ronestad bad. Ja, daar waren ik vier wij de meeste meesken. Daar weet ik vier wij het grootste pad Ja, maar het is van echt het een bruto nationaal verhouding. product Ik vind verzinnen. alleen maar het cultuurgeld. Lessen zie ik in de krant als just hoe het Riek zijn cultuurgeld verdeelt over het loon. Dat slaat gewoon nergens op. En dan is juist gewoon dat het grootste deel delstrikt, waar die infrastructuur al is, wat het al groot is, krijgt dat weer hier niks te doen. Terwijl ik dan denk, verpat je dat nou eens likwaardig? Zorg je nou eens dat hier in Friesland ek aan pad van dat yield komt, zodat we hier ek mooie dingen doen. En zodat We net doen alleen het toch in Friesland met zo'n prachtige dingen? Je hebt een loftspul staan er dadelijk weer om te komen. Waar krijgt het om de weekend een feest houden met koren en met korpsen en met mensen die het muziek maken. Het broerste roerman. Taggelijke tiert zit het alle keer onder druk. En nog eens per persoon, per meeske, per holle, zeg maar, krijgen wij eigenlijk het minste. Wat kan nu die ruterige Sint nu Den Haag skillen? Wij redden er zelfs wel mee. Ja, nee, we redden oorlog zelf mee en dat is het. En dat wordt op een gegeven moment ook van de meesten niet even wachten. En dan worden ze makkelijk in Den Haag. En dat is nou juist het ding. Dat mag net. Daarom juist dat die vertegenwoordiging daar koerd wezen maat, eerlijk wezen maat en vocaal wezen maat. En dat had het gewoon te min West. En het is breder als alleen nog Friesland. We zijn oorlog hetzelfde probleem. Sjoch maar naar Usdieken, sjoch maar naar de Bregen. Rijkswettersteer die de oorlog van Zuid van nou, we maken maar eens even zien, want het maakt echt wat bezuinigen. Het maakt beter verdeeld. En ondanks een oprisping van NSC, de boer-burgerbeweging, al die clubs die zitten van die regio is hoe zo wichtig, bad dat uiteindelijk net. Er is net genoeg kracht om meer dan een duik in een pakje boete te slaan. En dat is konden. Ik pak even de reactiecarousel erbij. Leuk. Ja. Voor de mensen die dat net weten, ik vuur een heel soort woorden en begrippen op de gast. Met het idee dat er daar spontaan en direct op reageert. Okay. En dan kunnen we er, nee, die het nog wel even op rondkomen, mocht er onleiding van werden. Nou, kom op. Romteveert. Ja, mooi. Stikstof. Ja, wat stront. Universiteiten. Wichtig. Vakantie. Heerlijk. Is het gewoon dat ik zou reageren, maar of mag ik meer zeggen? Dan kiest door die eigen Ja, nou ja, vakantie lekker, ja. Eva Jinek. Eva Jinek, ja, dat is die presentatrice. Die is wel eens wat scherp in de bek. Guilty pleasure. Wat is mijn guilty pleasure? Oh ja, pina colada. Buienradar.
Onbetrouwbaar. Houtkachels. Noffelijk, warm, lekker. Frenkie de Jong. Is dat voetballer? Denk het wel, hè? Geen idee. Biefstuk. Lekker. Rauw. Medium. Ja, rare. Meer rare als medium. 4 en 4 maaien. Wichtig. Treinen. Geen leliline. Als we dat bedoelen. Anneke Dauma. Wonskip. Defend Netherlands. Ja, wat is dat? Is dat het leger? Geen idee. Pas. Mij dat? Het is geen gewetje. Oh, sorry. Piercings. Ik hou ooit een wenkbrauwpiercing gewoon. Maar ik ben er net echt heel van. Midden-Eersten. Ja, dat is een soortje. De manosfeer. De manosfeer. Oh, dat is maar die boze man al een keer. Ja. Nou, voorop passen. Ronald Koeman. Die had dus wegvoetbal, hè? Het zei me niks. Koninklijke onderskieringen. Het zei me echt niks. Warme bakker. Lekker, warme broodjes, wichtig in een dorp. Versinnings. Mooi. Liedewijde Vos. Ja, een beetje gek. Nou, dit weer de woorden en de persoon die ik op die afvuur woord. Oh. Ja. Doe toch even dat het een quiz weer. Dat is Ja, net nee, zagen. maar ik wist wie dat ik het al hoe ik reageren moest. Dus ik Zelf hebben we dat net al gepraat, maar want dan wist ik net wat er komt voor. Nee, dus ik ga eerst zo aan de wut erop. Toen had ik bezocht het iets wie het weigert. Ja, maar we weten nou al dat is niks met voetbal in hast. Dat klopt. En bij houtkachels zei het noffelijk lekker warm. Ja. Maar dan ben ik meestal die zo'n zitten van versmarging. Dat zou best eens kennen. Oerles. Ja, vast. Oerles, dat is echt, ja. We moeten elkaar echt een beetje wat rond te kunnen. Vind ik wel wichtig. En ja, ik maak gewoon op een mooie simmer. Het is wel, als een beetje waait is, maar een beetje rekken met elkaar hard. Dat is prima. Maar aan de andere kant dat nog wel lekker een beetje kachel zit. Ik vind dat Doe wenst op een romte? Ik waai op een klaai, op een romte. En dat ik simmerdijzers een houtkacheltje aan had, dan vind ik dat gezellig. Dat zou het in Amsterdam eerst doen. Ja. Nou ja, maar dan is het misschien beter dat ze dat in Amsterdam eerst even maar elkaar oplossen. Dan dat ze weer generieke riegeljouwing je goven weer. Voor heel Nederland, meidje. Dat je niet meer een houtkachel aan mij. Die guilty pleasure is een pina colada. Ja, dat vind ik net dat ik dat nou heel bedrink. Maar als het nou mooi waar is. En heat. Dan vind ik dat gewoon heerlijk. Dat is een beetje vrolijk drankje. Ja, daarom toch? is het een guilty pleasure. Dat is toch dat eigenlijk iets wat een beetje gek is. Wat een beetje, ja. Nee, dus Jos de Ruud is een roege Nou, dat man, bedoel ik. Maar dan ga ik een hele vrouwelijke kant. Zeer feminine side. Oké. Yes. Ja. Nou, jou is er nog wat meer van. Als alleen nog dat drankje. Ja, nou ja, goed. En dan maak ik mijn butter misschien al eens keren. Ik had het 1 keer dienen. Dat was geen succes trouwens. Nee, dat mocht nooit weg van mijn vrouw. Oh. Ja. Maar ik denk dat je bij zijn image. Mijn but. Ja, dan kwam je ook op een grut motor om. Ja, maar ik heb echt een onderkin. Dus het is echt wat... Het is echt wat camouflage. Ja. Maar binnen meer vrouwelijke kanten dan die die wij net weten? Weinig. Ja, ze binnen misschien wel, ja. Maar ik weet het net. Nee, zoals mijn vrouw zei. Dit is maar niet van de dingen. Maar goed. Ja, dit is wat mij te binnen scared. Dit is echt wat ik denk van ja, dat is wel echt een vrouwsdrankje. Ja, een guilty pleasure. Bij Defend Netherlands zei ze van wat is dat? Ja. En toen dacht ik, had die man onder een stier. Nou, misschien wel een beetje les. Loosdrecht, had daar wel wat van jij? Ja, zeker. Ja, maar ik wist net dat Defend Loosdrecht. Oh, dan wist ik net dat Defend Netherlands wie. Apeldoorn. Ja. Er zijn al je lokale groepen die het aan mij en waaronder een koppel van Defend Netherlands. Oké, nee, ik wist net dat zei. Doch wat ze vinden dat ze het waar maken. Ja. Maar nou is het wel wist. Wat vindt daarvan? Ja, ik geloof nooit dat geweld de oplossing is. En natuurlijk begreep ik ook dat er zorgen meer van alle kanten. Dat zal ik best, maar geweld, dat zou wat mij betreft nooit matten. Nou, misschien en dan kun je defend nemen, maar... Misschien zei ik net als eerste van dat geweld de oplossing is. Maar zij vinden dat er net naar haar harken wordt. Ja. Ongehoord Nederland, er is zelfs een omroep die het zei. Die vanuit dezelfde gedachte ontstaan is. Er is een grote groep mensen die viel hem net jet in de. Ja, maar luister, Rijkswaterstaat is sluit de kwelder zo. Ik viel me ook net jet. Maar dat betekent net dat ik gewoon ergens mijn fakkel en een spandoek vatsteen maat. En dat ik dan een groep opricht die dan de vent, weet ik het. De vent mij wie? Nou ja, goed. Dus het is al sabotchinelkoor. Wist, ik zeg lessen een heel mooi zegje. En die zei, als het zien wordt hoe lelijk de vrouw is, volg dan het nijs. Als het zien wordt hoe mooi de vrouw is, ga de natuur in. Nou, toch dat. Ik had dat al rond misschien wel een soort dingen. Werd er ook even net wist wat Defend Netherlands wie. Maar aan de andere kant. Maar het is wel een ontwikkeling die het plak vindt. En dat komt maar uit de politiek. Zeker. En die riecht hem in de politiek van Jim Dogge
Of nee, Jim Jerre us net. Maar eigenlijk bedoelen ze... Jim Jerre is misschien wel, maar Jim toch net wat wij willen. Nee, maar dit zijn wel 2 verschillende dingen. Hè. Ik kan me best voorstellen, net alleen nog op dit dossier, dat mensen hun net goed jet vielen. De politiek is ook net stabiel. Het gaat ook alle kanten op. Mensen kunnen er geen pijlen blokken. Er zijn ook een soort mensen die hun waarschijnlijk net jet vielen. En dat is denk ik wel een terug te zwaar. Maar nogmaals, dat betekent net dat je de boel in de fik stekken maat. Of op een orenwijze gewelddadig of intimiderend worden maat. Ik net zien hoe mensen die het in de politiek zitten die het wel de karma uitzien. Maar het gebeurt dus wel. Ja. Binnen politici die daar dan heen gingen. Ja. Die zei het om de boel op te zwepen. De oren zei het gewoon om daar gentlelitten van je worden woljet. Namelijk terug mij. Ja. Wat vind je daarvan? Het had nooit mijn stijl van politiek was om het op die manier te doen. Ja, je moet wijzen op plakken dat het bad. En Ja, het meest onrustig binnen zeker, maar de politiek moet wel geen oplossingen. En dat had het te min dienen, al heel lang. En het gaat heel vaak over electoraal gewin. En te min over hoe komen we eruit met elkaar. En dat ga ik echt ondervoeren, dat vind ik schande. Binnen nog dingen uit dat listje werd, die we even neemt, wees nog zelf even op waarom komen worst. Ik ben het heel listje vergeten, omdat ik gewoon neem het nog eens een keer wat. Biefstuk hier we bijvoorbeeld. Oh, dat is lekker. Ja, maar ja, dat is ik maak gewoon. Rauw. Ja, maar als dan vlees is, dan mag het goed doen. Ik ga gewoon van een eerlijk en een goed stukje vlees en een lekker stukje biefstuk. Alle dagen? Ik krijg eigenlijk alle dagen wel een stukje vlees. Viel je dan schuldig? Ik viel me net per se schuldig. Ik aan de andere kant, er zijn mensen die het volle gekken door. En ik kom me net te meten met die mensen. Maar dat is nou wel. Ja, maar ik viel me net per se schuldig omdat ik een stukje vlees eet. Ik zit net alle dagen in het vliegtuig naar Nepal om mezelf daar te ontdekken of zo. Of ik zit dan op Instagram weer 3 keer in het hier naar de Costa, weet ik het wat. Dan kan je nou Nou, wel ken een ik snel T-bone steken. nou ja, gewoon het barbecue'tje hebben en dan een lekker eerlijk stukje vlees. Ja. Lekker. Ja, er ben heel iets meer mensen die zitten en daar ik naar handel je van we moeten maar wat minder met vlees. En die in de vegetarische kant op Ja. flexitariër. Ja, nou, dat mag mensen alle keer zelf weten. En, Maar snapst het? En, of had ik misschien zelfs wel een stemke in achterhollen. Misschien zoek ik zelf die kant ik wel opmaten. Nee, maar ik vind het nog zo lekker. Nee, dat stemkeer er net alleen. Ik denk wel, je moet je moet mijlkoor wel passen op wat we hebben. En het gaat wel eens in de brede fitje, misschien al. En zoals we dat al zeiden, daar kun je best een beetje over nadenken. Ja. Nee, het is altijd goed. En hij handelen. Maar ik wil echt net hypocriet worden. En dan nooit weer. En dan stiekem op mijn motor stappen aan. En dan je nou verkondig je dat het helemaal oorzaakt. Alleen dat je er bewust van bent. Zeker. Ik zit in de aanronding van dit oor importeer bij Aantjelle Soeboer. Ik vond het geweldig dat je wist. Ik vond het leuk. Zij je hebt me wist. We beginnen er eigenlijk uit met een stukje muziek dat ik weer uitzocht had. Ja. Maar eerst nog even naar je weekend. Dan zit Eelke Duursma hier. Leuk. De horecaman van de Pleerts. Kent die? Ik ken hem goed. Of goed, in die zin, ik ken hem. En ik is die vrouw. En ik heb hun zoon in de klas gewoon. Dus de ja. Wraad is Lieds. De Wraad is Lieds. Ja, dus leuk. Leuke gast. Nou, we zullen zien wat voor verhaal dat opschiet. Ja. Dood tegentank voor die verhaal. En het laatste wat we dan draaien qua muziek. André Hazes en Herman Brood. Nou, ik ben een beetje brother in arms misschien wel vandaag. Het is mijn schuld. Ja, en het mooie is, ik zit de laatste hier wat in de blues. En er komt ook een hele mooie blues van Nederlandse Groen. En André Hazes, die kennen iedereen natuurlijk als een volkszanger. Maar die man hier eigenlijk maar één dream. Nou, wat kijkt om in dream en dan wist je om deze man die voor gewoon een bluesplaat maakt. En dat had hij ook dien. Het is nooit een heel groot succes worden. Maar het is wel heel vet. En een van de optredens in 1983 stond hij together met Herman Brood. En dan de oren legendarische figuren op het podium. En dan spelen ze dit nummer. En dat is gewoon, ik vind het fantastisch. Aantjelle Soeboer, dank u wel. Hallo, everybody happy? Okay, get me dronken. Er is storm om mij langs te gaan, yeah, yeah. Maar de kroeg ging dicht. En ik kon niet meer op een podium staan, yeah. Come on.
weet hoe het gaat, broer. Ik krijg zo'n hekel aan mezelf. Oh, je weet hoe het gaat, broer. Ik krijg zo'n hekel aan mezelf. En weet je wat het kost, Hanne? Kost me veel te veel drank, weet je. En heel veel poen, ja, come on.